Zo dus, David, nieuwe selectie 2017-18 in verband met Nisei, Sensei en meer. Ja. Maar ook de grote verandering bij Poissondor in verband met de bakken. Ja, voor de bakken inderdaad, voor de stockage en de presentatie van die kois van 2 en 3 jaar. Dus Nisei en Sensei, zoals u zegt, deze hebben wij allemaal vernieuwd de laatste maanden. Dus ja, iedereen van bij ons heeft er in feite veel gewerkt om dat op tijd op punt te krijgen. Dus onze ploeg, Alex, Mario, Olivier heeft ook... we hebben allemaal in feite veel moeten doen om op tijd klaar te zijn om de nieuwe vissen te kunnen krijgen. Dat is ook een beetje hectisch geweest op het einde. We moesten op tijd klaar zijn en dan een beetje... Altijd op het moment dat u die bak in feite in rang steken, dat u ziet dit en dat, die in feite nog niet lijkt dat het moet zijn. Ik heb ook veel hulp gekregen van mijn schoonbroer die aannemer is. Die heeft het ook veel voor gedaan en mee geholpen. Dus ja, we zijn content dat het af is en het ziet er goed uit. Dus mooie selectie. Dit jaar het was een heel goede jaar, laten we zeggen, in Japan. Er zijn wat heel mooie koeien gekocht geweest. Voilà. Er is ook een hele grote aanbod hier. We zitten met meer dan 600 vissen. Ja, iets meer dan 600 Nisei en Sensei samen. Dus inderdaad, we zijn ook geholpen geweest door de goede werk van de kwekers. Dus ze hebben een mooie seizoen achter de rug. Dus ze hebben een goede conditie gehad dit seizoen. Dus mooie vissen die goed gegroeid zijn, mooie kwaliteit. Wij vonden dit jaar dat het gemakkelijker was om mooiere vissen te vinden. Want ja, het ene jaar is dat beter dan een andere. Dit jaar vinden wij dat het beter geslaagd is. Maar ja, we gaan nu een keer tonen hoe dat het eruit ziet en wat we kunnen eventueel aanbieden. Dus blijven we anders maar gaan kijken. Ja. Zo dus David, de eerste bowl hier. We zijn direct met tamelijk grote vissen. Ja, iets grotere vissen inderdaad. Dus hier heb ik een paar vissen geselecteerd. Dus een paar Oshiba's. Dit jaar hebben wij een mooie aanbod in Oshiba. Heel goed prijs-kwaliteit. Ginrin Chagoi, Shiro's. Dat hebben wij, alleen de Shiro's hebben wij een mooi assortiment in iets kleinere maat en een paar mooie grote exemplaren. Maar op alleen die maat dat we nu zien in de bowl, rond de 45 centimeter, hebben wij niet veel. En een hele mooie Goromo. Ja, we kunnen zeggen natuurlijk dat uiteindelijk het is een jaar van de Oshiba's. Heel veel heel mooie Oshiba's dit jaar in Japan. Ja, maar ik vind het in het algemeen dat het een heel goed jaar was. Dus wij vonden zelf dat de selectie gemakkelijker was dit jaar dan die andere jaren. Het aanbod bij de kweker goed was. Dat een kwaliteitsniveau was zeker even goed dan de voorbije jaren. Goromo, heel mooie Goromo, zeker weten. Alle grotere maat. We zitten vissen over de 50. Ja, iets meer dan 50. Ja, ik vind dat een hele mooie Goromo. Een vrouwtje ook. Dus ja, voor de toekomst is dat denk ik een heel interessante vis. Ja, we zitten hier met nog heel groot aanbod. Uiteindelijk kunnen we maar tonen een heel klein deel ervan. Hoeveel vissen zijn hier binnengekomen ongeveer? Hè? Qua Nisei en Sensei, ik denk alles samen we zijn rond ik denk tussen 600 en 650 stuks. Ja. Zo dus een heel groot aanbod. Er is mogelijk voor te kiezen. En ook uiteindelijk met prijzen die starten heel laag. Ja, wij proberen natuurlijk een beetje voor iedereen zijn budget te hebben. Dus van de kleinere Nisei dat beginnen rond de 200, iets minder dan €200. En natuurlijk, we hebben ook voor die hogere segmenten echt hele mooie geselecteerde vissen ook. Maar dat gaan we straks samen zien. Maar voor ons, wat is belangrijk, dat is altijd een hele goede prijs-kwaliteit verhouding. Dat is het. We gaan verder. Hier David, een grote bowl. Ja, misschien iets te veel vissen in die bowl. Maar ja, als we bezig zijn aan vissen, zien we altijd iets dat we willen tonen. En ja, dan moeten wij toch... Hier hadden wij misschien beter eentje of twee minder in de bowl geplaatst. Maar ja, dat is maar voor een paar minuten voor de video te maken. Dus wat zien we hier? Karashi, Ginrin Karashi. Dus hier heb ik expres een mannelijke Karashi willen tonen met een vrouwelijke Ginrin Karashi. Hier zien we duidelijk het verschil. Op de body, dus de vorm van de vissen is totaal anders. Hier zien we wel dus dezelfde kweker, dezelfde leeftijd en toch een hele groot verschil. Dus veel mensen
allee, de beginners, hè. Iemand die dat al een tijdje doet, beseft niet altijd dat er zo'n grote prijsverschil is tussen de manneke en de vrouwtje. En hier zien we duidelijk ook waarom. Hè, ze staan nu naast elkaar. Ik denk moesten wij ze wegen, ik ga niet zeggen dat het dubbel is, maar het is toch een groot verschil. En natuurlijk voor de toekomst van de vissen en de volwassen maat is dat wel van belang. Hier wat hebben we nog, een mooie benigooi. Zoveel hebben wij er niet van, maar toch enkele mooie exemplaren. Dat heeft altijd, zijn altijd mensen die erachter zoeken. Mooie kohakus, een mooie kujaku ook, dat is ook, vind ik ook een mooie vis. En dan de chagoy hebben wij dit jaar ook een mooi aanbod aan chagoys. En ook aan heel goede prijzen. Zeker weten, er is wat te doen daarin. Het zijn allemaal Nisai's. Allemaal Nisai's, dus toch een mooie stevige body voor Nisai's. Hè. Dus we zijn hier allemaal 50, 55 of iets meer voor de Ginrin Garashi en de Kohaku. Dus echt mooie vissen voor Nisai's. Heel goede prijskwaliteit. Nu gaan we dus niet de prijs geven van iedere vis op de video. Maar voor de mensen die interesse hebben, kunnen wel kijken op de website. Ze staan er allemaal op foto met de naam van de kweker en zo. En de prijs uiteraard. En de maat en alles. Ja. En de maat, absoluut. Allee, we gaan verder. Ja. Hier David een nieuwe bool. We beginnen misschien met een Midorigooi. Ja, inderdaad. Midorigooi, dat is iets dat we niet zoveel hebben. We hebben er maar een paar stuk ervan. Maar toch is dat, vind ik, een interessante vis om te tonen. Het is niet gemakkelijk te vinden in Japan. Er zijn maar weinig kwekers die dat doen. En ook in kleine hoeveelheden. Maar dus ja, altijd interessant vind ik. Het is iets anders van kleur. Hier zien we ook dus de zwarte Matsuka Bawake. Dat is ook iets speciaals. Niet iedereen ziet dat graag, maar dat is echt ja, voor de liefhebber die wel iets anders. En dan, wat hebben we nog in de bowl? Een mooie shusui van Mano, die heel bekend is voor de shusui. Hele mooie. Asagi hebben wij ook nog in de bowl. En dan Yamabuki. Nee, sorry, niet. Ja, toch wel Yamabuki. Ik was aan het twijfelen. Dus Yamabuki van Izumiya. Dus een hele goede bekende kweker voor die Yamabuki. Wij weten van hem dat met de jaren zijn vissen worden altijd mooier en mooier. Alleen mooier geel, ga ik zo zeggen. Bij veel kwekers de Yamabuki worden bleek met de tijd. En bij hem is dat meestal anders. Waarschijnlijk door onze waterkwaliteit hier in de regio die maakt dat het anders wordt dan bij hun. En dan de kinky, dat is ook een vis dat we maar een paar exemplaar van hebben. Maar ik vind dat toch een mooie vis. Zeker weten, kinky, ja. Er zijn wat te bekrijgen in Japan, maar ook met veel fouten erop. Hier is het heel mooie vis. Ja, meestal veel zwarte punten of zo erop en ja, hier inderdaad niet. Zeker weten. Volgende bowl, David. Ja, dus hier inderdaad iets kleinere Nisai's. Ook goedkoper van budget. Maar toch ja, een paar soorten dat ik vond interessant om een keer te tonen. Dus hier zijn we natuurlijk bij de goedkopere. Alleen de Tancho die natuurlijk een klein beetje duurder is. Maar voor de rest zijn dat goedkope vissen met een mooie prijs-kwaliteit verhouding. Ja, hier zien we de Benikiko Corio, die heel proper is. Ja, dus die Kukusui vind ik ook een mooie vis. Ja, in die categorie vind ik dat toch mooie vissen. Absoluut. Te komen kijken hier ter plaatse bij Poisson d'Or. David, hier een nieuwe bowl. Ja, hier inderdaad. Dus hier de meeste vissen komen van een van onze favoriete kwekers, dat is Shinoda. Alleen de Tancho niet, al die andere vissen wel. Dus Iyutsuri, Ginrin Showa, Doitsu Showa, Doitsu Kohaku. Mooie vissen, mooie maten eigenlijk. Ik vind dat ook terug prijskwaliteit. Voor ons is dat een hele goede kweker. Het was iets moeilijker bij hem dit jaar, maar ja, toch hebben wij een paar mooie vissen kunnen selecteren bij hem. Ja, zeker weten. Zelfs wanneer dat moeilijk is, blijven altijd een paar heel mooie vissen tussen. Ja, mooie Doitsu. Ja. Mooie Duitsers. Ja. Voor de mensen die wensen een Duitsu, dat is altijd een grote verrassing van te gaan kijken bij Shinoda natuurlijk. En natuurlijk de Iyutsuris ook. Heel bekend voor de Iyutsuris. Ja, en het is altijd een vis die succes heeft. Iyutsuri vindt ook altijd een mooie vis. Zeker weten. Dat is David, hier een nieuwe bowl, zelfde bak. Zelfde bak, ja. Ik vond alleen maar 5, 6 vissen presenteren uit die bak was een beetje te weinig. Omdat er veel vissen zijn in die bak die de moeite zijn om te tonen, denk ik. Dus nu nog een paar Duitsu, een paar Showa's ook. Ja. En nog altijd prijskwaliteit zijn die ook heel goed.
En een paar mooie sanke, deze heb ik nog niet getoond. Ja, nu is die in beeld. Ik vind dat ook een hele mooie vis. En ook ja, een moeilijke soort om een goede niveau te vinden aan een betaalbaar prijzen. Dat is het, hè, want de Sankey is waarschijnlijk de moeilijkste vis die bestaat. Voor de kweker, ja, Voor de kweker, absoluut. Ja. En voor ja, de selectie natuurlijk. Ja. Aan een aankoopbaar prijs. Want heel mooie Sankeys zijn te winnen, maar ja, dan zijn ze heel, heel duur natuurlijk. Ja, absoluut. Hier zitten we met een hele mooie vis aan een aankoopbaar prijs. Ja, absoluut. Dat is hier, David. We zitten met wat grotere vissen. Ja, grotere vissen en ook vissen van een hogere kwaliteit ook. Hè. Ja, zeker weten. Mooie Showa hier. Ja, mooie Duitse Tansho, mooie Showa's ook. Een mooie Tansho, dus de Tansho Kohaku vind ik ook een mooie vis, ook een mooie kwaliteit. En een mooie Duitse Showa dat we zien nu in beeld ook. Ook hele mooie vissen. Zeker weten. Grotere vissen, maar er is ook hier wat verandering gebeurd. Ja, dus we hebben in feite inderdaad de laatste tijd al onze grote bakken, dus voor de Nisei en Sensei, dus voor de grotere kois, alles is vernieuwd geweest. Dus de oude bakken zijn uitgegaan. We hebben alles terug uitgegraven voor een deel van de bakken te hebben in de grond. Dus het is gemakkelijker om te kunnen werken. We hebben ook zwaardere filter geplaatst allemaal. Dat was de belangrijkste reden van die verandering. Dus dat is nu allemaal gebeurd. Maar het is inderdaad de laatste weken een beetje druk geweest om op tijd klaar te zijn met die bakken. Zeker weten. In ieder geval, we kunnen die bakken niet tonen voor het ogenblik. De vissen zitten in quarantaine met wat producten. Ja, absoluut. Dus wij doen dat altijd. Dus een preventieve behandeling als de vissen binnenkomen. Want ja, ze zijn natuurlijk een paar keer veranderd van plaats. Van de vijver naar binnen, dan een paar keer gevangen om te selecteren, dan terug voor het transport. Dat is natuurlijk voor de vissen is dat ook een lange reis en nog een stress ook. Dus ja, ze moeten natuurlijk extra aandacht hebben in het begin als ze binnenkomen bij ons. Zeker weten. Zo dus David hier een laatste bootje voor ons plezier te doen. Hè? Ja, absoluut. Er zijn nog een paar mooie vissen. Dat ik vond ook de moeite om te tonen hier op de kleine video van de selectie. Hebben wij een hele mooie Showa van Issa. Dus dat is een van de mooiste vissen, dat wij vinden een van de mooiste vissen van dit reis, van die selectie. Ja, het is natuurlijk een kweker waar dat het moeilijk is om hoge kwaliteit te kunnen kopen. We zijn deze keer op het goede moment op het goede plaats geweest. Dus een hele mooie vis. Niet gemakkelijk om die kwaliteit te kunnen vinden en te kunnen kopen ook. Want dat zijn vissen. Veel mensen zoeken erachter en dus het is niet evident. Een mooie Ginrin Goshiki ook. En dan een mooie Duitse Showa. Dat zijn ook heel populaire vissen altijd. En wij vinden altijd, wij hebben altijd een goede vraag voor die vissen. Ja, maar Alan, dus dat is een hele kleine selectie die we hier getoond hebben. Er zijn over 600 vissen hier binnengekomen. Ja, absoluut. Ja. Dus, en we hebben misschien maar 50 stuks kunnen tonen. Dus dat is nog geen 10% van het assortiment. Maar ja, we proberen een beetje voor iedereen het wat te tonen. Veel mensen gaan vinden te weinig grote vissen op beelden, aan andere mensen omgekeerd. Maar wij proberen dus zo een idee te geven aan iedereen. Zo dus, voilà, het beste is natuurlijk van hier te komen bij Poisson d'Or. Voor een keer een overzicht te hebben van wat zit er allemaal in de bakken. Ja, het is inderdaad het beste om een goed idee te hebben om de vissen en zaven te zien. Het is altijd beter. Een mooie foto en zo is belangrijk, maar als je de vissen in het echt ziet, is dat ook denk ik altijd het beste. Zeker weten. Voilà David, het is het. Ja. Kleine voorbeeld, hè, want we zitten met meer dan 600 vissen. Ja. Zo dus, nu is het open deurdagen, volgende weekend. We spreken 25, 26. 25, 26 november, de zaterdag, zondag die nu komen. Dus de zaterdag die hele dag van 10 tot 18 uur en de zondag van 10 tot 13. Dus de ruinopeningsuren. Ja, Poisson d'Or ligt heel dicht van Mijnen. Ja, Menen, Kortrijk, ja, inderdaad, een kwartiertje ervan. Ja. En ja, absoluut. Het is gemakkelijk bereikbaar met de autosnelweg. Dus.
Zo dus de adres is heel, moeilijk, heel gemakkelijk. Moeilijk is zeker niet. Jules van Tighem. Ja, nummer 12 en Estampuy. Dus, maar voor de mensen die willen dat uitzoeken, dat staat natuurlijk op onze website. Hè. Dat is het. Zo dus grote feest de weekend hier. Al de bekken zijn nu aangepast voor betere zicht hebben over de vissen enzovoort. Ja, dus de bedoeling was natuurlijk om grotere watervolume te hebben, betere en zwaardere filters ook en een betere presentatie zonder de trap. Dus dat is allemaal gebeurd. En ook ja, vissen voor iedereen qua prijs. Ja, absoluut. Dat is ook voor ons heel belangrijk om een beetje voor niet iedereen het wat hebben. We gaan in de toekomst natuurlijk proberen meer en meer Vlaams. Ja, we hebben meer en meer Nederlandstalige klanten die vragen ook erachter. Dus we gaan onze beste doen om iets meer in het Nederlands in feite te filmen en te tonen voor de toekomst. Ja, zeker weten voor de kois, maar ook voor de aquariums. Aquarium en kois, we moeten voor allebei iets meer doen nog. Zeker weten. Zo dus 25, 26 open deurdagen hier bij Poisson d'Or. Iedereen welkom natuurlijk. Heel mooie vis te zien hier in de omgeving. En natuurlijk voor alle budgetten. Dat is heel belangrijk. En ik wens u het best natuurlijk. Dank u wel, we gaan het proberen. En ik zie u later. Tot ziens iedereen.